Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato ala de young one de Lucenda, de Ronald de Alamala we barodi. Sobu so we karif ko Arki nieuws voor Sranan San E Psa. Ja, we barodi North Gogomit. Zuid-Oost Gogomit West mis pindef mama Sernam. Die kakaye si teki ay Luku. Abiji man betaki kijk Luku jere luister. En mis do janga bra Ruth. Ja, mas Gambo. Arki man Luku man. Ido de bakaf chayu. Prenspari, nieuws, ikakari ook het programma. Maar volgens mij ben wakbar ala des pang-orina trase de diaspora. Sanama wakbar de odi wan. Tono kisernang na zo politik tori taki. Ja, ono. Sranan San E Psa ook de tak politik tori. Maar we bar de wan odi en we accident voor hard de bang in de sturu. Ook Arki de tori. Omdat we los maar ik dat podium go leg uit. En je ziet ook de lijsten de. Het hele goede lijst. Nee, vraag je schrift af. Sade mas bedu atiari. Ano zo zeggen? Asasan de wanjere jaso. Mi oteju wansani. Da suman fier taki. Minaleti da kanchamga kurutu. Want dat ko den swang no tede no ap antwoord moro da de chega kurutu. Dus dat. Anga de sandati. Manunu na politik ten en yo pi pengel betaki sumano wa bumoyanga politiko bumoyanga e. Omdat disi na oboskopu jidesma di tak minego stem. Ja. Dat want taki ino abrecht de wansan nego bunde na recht futaki. Ja. Omdat ino stem ino bepaal a rechten pe yuani a kondere go. You know stem die you say voor you eigen best. Tak na mi neef of na mi brada dape. Mijn brada een fout partij pe beleid nemen ki not ne do. Maar omdat na mi brada da me stem ki mi brada. Nee, asan ne worko so. Asan ne worko taki dio stem je stem ki you ching, you gram ching, i afop ching. Want na kona fesi na so wan famiri e biji. Ja. Wan famiri ne biji ko won taki inya apa anga maskater alasani da tede no de moro da de chinda wi. Isabi? Of de dawans ma baka fire. Want de na presif tam. Nee, you must work on you must stem tap wan partij die isap take char ontwikkeling komt tamara yu chi yu gram chinkanya. En bararo? Daarna helemaal zo, omdat we zien ook toe. Dus massa ik komt op het podium, liksam met takikba. Bepaalde dingen ik leg uit. En unu van programma is dat we tak hier nou dat we luka 10 jaar pi best dong, of 5 jaar pi best dong. Ja. Dat we lukken bepaalde feiten. Nou, je ziet, desma voor weg naar Sri bijvoorbeeld. De man, er probleem, wat er ik in de jari, alle de groet op de mij from. Hoe sabi ba, betakat ora dikba. A vorige regering, we kiezen money, want beetje money. A tu minister, no ko di mo. Ja. Mana tu minister. Ja. Ja, eerste man be beloof dat hij masara parmeser. Ja. Be beloof dat hij something adeke kom. Ja. Miau pusi, niente capito. Ja. Ano kom. Baka dat hij masara Abraham stro minister owe. Ja. A pempa money. Ja. A money bende. Ja. Dus je ziet, sang no, dus no je ziet dat de stress maar te kon leggen uit. Maar de regering die ziet dat nee, we moeten je afvolgen. Afvolgen no kan kies probleem, omdat wat probleem dat we. De president die ziet dat hier no wist van of wat go je des maar met wat dek. We no make direct busy, maar tenminste 4 kilometer we zitten voor de mangrove no lopen over wat onder wat. Dat want me verstaan para da Ruth na Sasa Bhaijo Kromo sa wasan dat want dat na stimuleer a productie want dat ben nou een landbouwgebied. Ja. Isabi toch na stimuleren a productie. Ja. Voor zorgen dat asan dat er komt en dat je ziet dat je van dat city dat zijn er heel wat mensen er beter van geworden. Ja. Isabi toch. Ja. Dat zijn nego on politiek maar wasan me wan actie bara Ruth. Me no sabi. Ja. Maar zo lees me vraag me eigen af dat pe a president dis fen a decati fen to de santisi.
Takangami. Wat ik kan moet tegen eerlijk zeggen. Mi luku ala de man. Dus noru samen doe. Me luku de lijst toch. Sare mij dine no. Ja. En dan mijn Arki de politieke partijen leggen uit zo'n op project. Me luku allemaal. En de one ding na aba dekat election. Want satjan doe. Dus je tak 5 jaar, je tak 3 jaar. Ja. Omdat de mij vergeten COVID toch? Ja, ja. Wat ben je 2 jaar? Ja. Alles samen stil. Ja. Dus waarom samen die? Ja. In de ganga strati, scoren, alles samen tapu. Ontwikkelen tapu. Next to me dus 3 jaar. 3 jaar. In een 3 jaar dat die. En dekati samas abi, samas het kom. Nanga buitenland. Ja. Amago leg uit Sepsa, ben de masap Sepsa in akondre. De sidaki, tramano demoro, butegi masargamo. Trasmano de. Nee, want jere jaso. In begrijp dat a president dis don no masar chan santoki. Amanos don taki mim chisi. Ja. Mim kwechi lek foru in een ren. Dat Mi is- komi jinyang. Ja. Da idefi. Me ontwikkeli. Ja. Me dwenye yufi go me nga ontwikkelen. Ja. Terama e kare wan me luku Facebook de ma karama dictator. Fusende de karama dictator. Omdat de lesi. Ja. They no want to noti. They want opo de anomo. Dat sane kom. Ja. Maar dat no kan. Wan kondere ne kon zo vooruit. Nee. Want wan regeren wan no man. Draai wan kondere. Nee, tuurlijk niet. Samanga de borgo. Ja. En a regeren is dan no je shitak de apare bijilep na bon. Ja. Maar, Ja? maar met de eerlijk no muziek wat bepaald is, maar is tori. Dat keren no. Tramando dilek chan, omdat chan, ik zei taki. Chan is sorry dat keren no in Morocco. Ik zei taki. Ja. En je omgeving. Ja. Want kontak mi etan na Lili dorp. Ja. En ook omgeving mi nego vooruit. Dan is er wel klaar, toch? Dan ben je klaar toe toch? Toen je ziet ontwikkeling dat je ziet bangi ekon dat Ja. dan je ziet dat je asane waka. Dat want dat libi tap hè. Natuurlijk, want if je dan pressie, je allemaal stil, no man in Rocco. No man do noti. De mij play, de mij go double of de mij do. Ja. Next step sa. Dat betekent dat een probleem is. Maar om terug te komen, tapa weg naar tori. Ja. Dat is een president. Ja. Godape. Ja. Apollo Ja. Hij legt uit Sa E Psa dape. Waar kan man? Je wordt volle gapis dat toch? Hi mensen, goedemiddag. President, alles goed met u? Ja, geweldig. Je legt die mensen uit dat... Geweldig wat u project. regelt. Ja, hoe die op dat dijk ja zo naar weg naar zee. Ja, Dit is een kom voor bescherm alles om met de productiestijg. mooi. En dadelijk ook op een airport. Dat is een kust er ook toe voor ons. Oké. Dat is een internationaal airport ja zo. Ze ontwikkelen op Konono. Naar weg naar zee. Maar hij legde uit dat kracht, Abi. En dat krijg je en die na bij de laatste ding voor IMF. Oké. En ook is dat 9e goedkeuren voor IMF. Dat we draaien konden doen, aan economie boen, aan leiderschap boen, aan durf bende, aan moed bende, aan commitment bende, maar aan lobby voor het volk bende, aan steun voor het volk bende, aan geduld voor het volk bende, aan vertrouwen voor het volk bende. En vanaf die we draaien konden bakken, naar alle de mogelijkheden zijn UNO abi en de mogelijkheden lai. Ook Wogodoro. Nanga moro, Oké. a buro ko muskodoro. Godoro, daarom met taki, a belofte sa presse mek ik kan te geef me. Mensen, we stem potamang, baka. 100. Het fevi, we goso, doro, Nanga nanga, moro. Thank you, press. Oké. Sure, Brian Ruth. They say one more. Met hij. Wa inji man betaki. Hey. Sumasa fen boom. Dat taka no one boom. En dat je shi taki asane kon opgang. Ja. Dat san ano racistisch story. Nee. Want de politiek man die no be sap fascif do. Dat de troent op een racistische basis. Ja. Maar je shi duidelijk taki suma op verstand, op common sense. Dat man dat nee. Na jamim de. Jamim woroko. Ja. Want a president disi. Na nationaal. Ja. Isabito. Ja. Amane denken serefi. Lek fade mo be bije kosa ama dan friends and family di sala sotu elempo nyon okoro barafu de mo be wakai suku. En no de na bi stof yara. Nee. De man na bi stof. No. Wanda ti luku de saba sansa de my kar PPP private public Ja. alanti Ja. private na bedrijfsleven. Ja. De man dat is city. Dus als samenwerking tussen land en bedrijfsleven. Dus zo dus daar nog opgang. Maar is op zich.
een geloof voor de ondernemers in Sranan is toegenomen. Ja. Zeker wel. We vinden dat 100%. Maar je ziet hier nog eens eruit. We taki mo leg afvalop uit toe. Je ziet, president, Arki president, toch? Amatak over IMF toe, toch? ja. Toch? IMF, anigede san de Malusu. A review. Ja, Ator wakabung. Antor wakaboom. Ja. Dus zie dat die IMF stream is zo dat je nog een konder in draai boom wat financiën aangaat. Ja. Dus aan mij zit die. Alleen moet je een beetje geduld hebben. Juist. Geduld, dat is aan de waka. Met tegen nogmaals, if je Luku sa president is het doen. Samen begrijp ook toe. Een minister van Buitenlandse Zaken voor Amerikaan. Ja. Ja, maar kom. En die de meer is er trof. Ja. Ama leuk dat je er nog ondersteunen. Oh, Dan get zo. out. Ama dat is Ja, maar lief dat. Alla de torati. Wa handelsmissief de Amerikanen. Kon ja. Yes, is het. Voor sani want dat want taki. A investeringsklimaat boom. Ja toch. Isabi toch. Ja toch. En ik denk hello. Voor man die je want peti. 10 jaar lang hadden mij die je gondor elected de mij main top. Ja toch. 10 jaar lang. Damas kon dama tapa peti. Dus no. Sien sonda na Sasa Bhaijo Kromo. Afondere meki. De barki poti. Ja. Sing plat bo. Ja. Dus in een nat moro. Nee. Alleen foi moro. Nee. Sonne brooi. Ja. Dus dan we contact camera. Yes. We zet verdelen. Je op tigel toe. Op tigel. Alla de torati. Dus tigo ina oso da ose brengje. Natuurlijk ook Dus dat abaka 20 akte 20 da ose brengje kafale. Dus ja, want je tak over een breedje toch. Ah. Je tak over een breedje toch. Dat we direct nu gaan naar een luchthaven. Omdat amatak doet ook. Ja. Maar luchthaven, familie Gummosso. Ja. Dat na breedje toch. Dat na brengje toch. want den begrijp. Ja toch. Assise ude. Ja toch. Dus den berekent taki gummels. Ja. E play in tap oil en gas. Natuurlijk. Dat want ik a bribi piji. Ja. A bribi de. A geloof de in a regering. 100%. Na lek van me taki. A regering die se woroko. Publieke sector, dat a lanti. Ja. Die sabi toch private, dat a bedrijfsleven. Ja. En a geloof de dat de mijn match. Ja. Je verstaan, dat no one luchthaven in ontstaan. Internationaal. Dus dat want ik helikopter rosa kada pe plane gwa Guyana, ala si plane gwa Trinidad, ala si de mijn go, die sabi toch. En dat daarbij kan de wan aanvoeren. Want hij vindt nog niet dadelijk, wan haven komt. Ja. Koroswe. Ja. Dus Alla de haven, a zeehaven en tjaja luchthaven. Alla Dat zei wan. Maar er is een grote maar. En minek bataking. Ja. Bijna mi wan bar krijg. Die sabi te me Sranan San E Psa. Ja? Ja. Dat nono om een lange ministerie voor arbeid. Ik kan jong wang drop out. We zien nog gas scoren in een minderwaardigheid complex. Kom meld die aan dat de mij city kom, de mij trainen je. Zo'n chaka se bere. Maar dat de mij trainen. Fi kan go woroko dape toe. Ja. I verstaan. Ja. Fi dumina oil and gas. Den afgaat op sego woroko. Maar aan land ik kan woroko ook toe. Dat je abi lasser, pek vetter, alla de mandati, Ja. alla de soort mandat de man apanodu. Ja. En dan ga je daar groeien. Je sabi toch? Je kon grow. Je trauma in een maatschappij. Maar als je talek is donk tata nomo e wakti arekeren takai den ejimi o krak no payete. Je sabi toch? A OV no storte te aso de sandatje hier tegen Facebook. Ja. Je verstaan? Maar no, de man het ook over de soort tordisi. En na Sasa Bhaijo Kromo, over programma die Sranan San E Psa. En leg je uit sana de ontwikkeling die de gaande. En de jongen we roep de op. Mek de nog wat denken. Sade wani. O luku factor van luchthaven ego. Ja.
Master Gambo, het is na vertrouwen. Dus je ziet, de man die ziet, de businessman, a vertrouwen in Chan. Ja. In Chan, na een regering. Dus aan een regering, wang, Chan moest de altijd. En de man Ja, en maar- Luku tak na chanas don da pera. Tak na wayon di stani. Nee, wat is er nou toch? Awan ser na man. Ja toch? En a vertrouwen de. Ja. En je ziet a ontwikkeling. Dus Suriname is nog een internationale luchthaven. Ja. Rijker geworden. Ja, ja. Ja, die Ja. is speel in tapa oil en gas. Dus die de sandis bij taki. Dat de zwart kijkers bij vindt dat ja, dana disi, dana zomaar sani. Die sabito. En disi samja. A luchthaven disi. Is niet een highway die naar nergens leidt. Master Gambo moet hij. If there's man die ziet, de businessman die ziet, Ja. no ba vertrouwen in een regering na een Chan. De man op doen toch. Tuurlijk niet want na money, dat is al Nou. money je puti. Is ook In wel een mijn systeem. money. In een systeem. Ai, Meneer, iedereen kan je malligheid via op een luchthaven. ai. Iemand de gaat die. En je op een luchthaven, Ja. en buitenland, Ja. no ab no brief in you, no een plane Nederland, dat De betekent man ook kan je conduceren. Dusang. En wansan sabi. Ano een voetbalveld, maar ze komen smekkie. Petit de op een kapompis, op een mayen, ipot to goal. Ai. Dat nee. Dit is na internationaal. Ja. Casas, Ja. IKO, Ja. alle de mannen die de overkoepelende luchtvaartorgaan, alle de mannen dat kon, de man marchi, de man seti, de man pot de sani, Ja. en de man die goedkeuren. Ja. Dat de jaba voor internationaal. Ja. Sasa Sabi toch de ka dui sani. Ja. I verstaan en dat die na wan win marchi baka. In a ding, hoe masarachan da ontwikkelen disi. Dat je shitaki, de man ontwikkelen een highway pes mij go protesteren. Nee. Nee, de man ontwikkelen een luchthaven. Ja. Commercieel. Ja. Dat want ik ga make money. Ja. Ik kan geen worko dape. Natuurlijk. Alasani. I verstaan. Ja. Dus dat want taki, sami want tegen de jong want toe. De kan broko je def go studeren tap luchtvaart. Ala de torati. Want de kan geen worko dape. Ala de torati, Master Gambo. Isabi want asane bere, weet je ara no so. Je begrijpt, zo'n luchthaven. Ja, Aber in Europa is een luchthaven. Je sabi. ja. Schoonmaakster de. Je vindt er ook al. Alas maar de. Je sabi toch? Ja. Onderhoudsman, pijpfitter, elektricien, Ja. lasser, Yes. alle soort man de. Dat na de man de worka gronko. Ja. Dat je chisbaka, de man de worka toren. Ja. Isabi toch? Pero, Ja, de man meteorologische dienst ook spanda pe dus abib ko brei. Alla de sandati. ja. Ook gebeurt. Mm. Dus nou een heer libi. Ja. Daar lang naar jou jere, om op die foto daar zien bere. Altijd. Sasa ne Europa. Ja, want iwan tang crossbee van luchthaven. Iwan worko na luchthaven. Ja. Ik kan bouwen, ik kan bij een kavel daar Ja. pe. Ja. Isabi toch? Ja. En if je zit als aan boom, dan kan je met stimulans van luchthaven. Mm. Isabi toch? Ja. De kan van een pisperitie, de bouw, de doe je Ja. Dus daarom make ik. Disi na asan sa masarachan etaki. Taki. Sa worko jane worko ji eng. worko ji yu. Ja. Yu ching. Ja. Yu gram ching na ngay afok ching. Sasa Dus ne. dis na one teken aan de one fishy soort zeewer go. Ja. Dat je moest gebruiken verstaan hoe. Dat jere no. Want jere ja zo. Ruth van ja, mi lok vrouw. In een lok vrouw. Altijd. Zo. Mm. Maar if me li banga wan vrouw. Dan ne kon vooruit. Me pina. Me go achteruit. Alla die tem oppo na wan tra no go si. Ai. Alla die tem oppo. Da wan san sa vrouw e do. Isabito. Ai. En pai fene pane fene. Ja. Want me jeng e scattering Ja. ana wan olo. Ja. I verstaan. Ja. Ja. De scattering dat je wan preti nyang mi nyang. Ja. Dat hem nyang dan moet ik blij zijn. Dat ala. Dan ne kon vooruit. Oké. Wanneer die stem elkaar vooruit gaan. Ja. Isabi, man, vrouw, samenspel met kinderen, vooruitkomen. Ja, want we zijn type voor een se de vi Master Gambo. Fa alu ha van dat. Mm. En die man oil and gas story, my frigo, is abi toch Ja. dat. Wa hotel ka bouw de petua. Hotel ka bouw in dat pe. Tede mai moto ko, de mango tanda peta, de mango na foto ko dune tori, de mango Ja. baga. Hotel de dape. Alasan kan En de. ta hotel city. Ai. De mijn kare luchthaven
hotel. Ja, toch? Dat daar zit die winkelcentrum daar in. Meneer, alasan ni ko. En if je werkt dat je may bouw appartement. Alasan ni. De masya sang chima ay ko biya. Hey bro, Ja, toch? isa ba sandi de may garga so? Hey bro. bro, PJ. Ja, Hey toch? bro, when a garga so kese dat Mete, en Luku no. En daarom wamang di temere na pasi. Ja. En ama takesani. Archa mandati. Masara sharma. Oké. Wij onder alle omstandigheden, als we van onszelf houden, als we van ons land houden, als we houden van de toekomst van onze kinderen en kleinkinderen, dan hebben we maar één optie. Stemmen VHP. Yera pis disi. Inano watara fasif tu. Kisa de moro? Keuze no dan. Nee. Na wansani. Wasan de no. Isabito. Ja. Dus Luku no, asan sa lekwa water lede pay. Ja. A water no kanta ki mi wan stroom dap of mi no wan stroom dap ina pay pa mo psa. Sadap ya. En na pe a water ipsa ina pay na surfer water na alasan bung. Ja. Alasan ego na fasi. Ja. E seti is ontwikkelen. Ja. Bra Ruth, we beji gado. Dat meka ju lang alibi. Ja. Uka make them me. Misap tak terwada say bere bari kata ko kadede tamara minatorobi. Ma mi werken mee. En mi jepi voor leggen uit voor sabi. Dat jere no aan ontwikkelingen komt. Dus dat kan ik met een tevreden hart heen gaan. Ja. Die sabi toch? Sa misala pakadide mo taki. Jere no de tu meneer die bedape. Ja. De man baleti. Zo. Maar we leggen uit. Gebruik je verstand. Vraag je ook stem. Gebruik je verstand. Luku alleen. Dan vraag je zich af. 10 jaar, 10 jaar, 5 jaar. Sada man bedoel. Zo'n ontwikkeling de mancha in een kodre. Ja. Je ziet. Nanga chan. Nanga een regering. Je ziet zo'n ontwikkeling de mancha. Allemaal in focus nood op Sranan. Buitenland ik kom. Minister van Buitenlands Amerika. Allemaal in focus op Sranan. Dat hier no. Sranan disi uno man mek krap. En daarom weet ik vanuit dat programma disi. You know, stem zomaar in Luku suma kan draaien. You kon er Sranan. Ano suma zeragam. Iya toch want je jaso para Nana Sasa Bhaijo Kromo vooral de jongman. Je verstaan. Als aan zij gebeurt no. Ja. Dan de jongens disi. De manier contact deng. No. Want zolang we zijn go fout dat chan. We zijn mano chan we regeren. Maar zolang we zijn go fout na san toki. Disi go fout san toki. Want je men want pe woroko. Dape fout de meki. Je verstaan. En de apartheid die epotisma, want mi Luku wan klep, pe smai waka, da, en pe asanga FAP, De brasa de zeri. de mamita koroni. Want dat so propaganda be me. Ja toch. Ja toch. Anarasa hat san Nee, de no. nee. Nee, na so propaganda, maar Frida, dat was sorry en, wo mekishen, today no mashen, maar Frida was sorry mekishi. Fa alibi, omdat ununa sernaman, una no anterkeus, we hier ook samen kwamen. Die sabi toch, na mazargado potu so, dat jullie enkeling of drenkeling, faiwa kari serepi, pa parse bedrog, die sabi toch, dat we potisma, rassehaat, we kosi, we disi, we dati, dat we necha konder kafes, us katera konder, uteka konder, abram, mek mi tagen, uteka konder, abram, kosu tui takte, dat ben je niet in staat om het te houden. Misschien kan je bij waarschuwen dat president, even koers door of even volk nog maar jaren. Je verstaan. Dan kun je niet dat op het plafond aan een Abdul. Maar je is dat tegen de doos. Dat je mag sluiten toch? Ja, sluit af. Hoe had je at de doos of NDP? Ja. Suriname Arki no. NDP apukuja nagi uno ya. In Jezus' naam, amen. Akaba, akaba, akaba. Dus na amen. NDP, je periode pas akaba, je hebt de kans van je leven gehad. Ja. Die snap je toch? Ja, kan je anders. Alek te libang een vrouw. Een vrouw is lucky, hij zit ko, hij richt die. Die poren, die tron jonkie.
Ja, een zwerver, isabi toch. En dat nog kan. Volk die verdient beter. Isabi toch. We hebben geen grappenmakers nodig. Nee. Weer nou, in een regering, die een regering, een beleid in Mickey. Je begrijpt, maar die Singapore, zou je zo net. Ook toe, Wangwa NDP. Grappenmakers hebben we niet nodig. We hebben die mensen niet nodig. Nee, we hebben serieuze mensen nodig. Na cabeza, je mag verstand voor de regering. We hebben deze man het nodig. Ik kan dan stap podium en make deze niet. Nee, we hebben mensen nodig. Zijn loopster naar 1, 2. In afverstand, ja, in een met grap daarbij. Want tegen daarbij, naar het buitenland, die regering, de mijn Luku. Anga sabi man to. Ja, tuurlijk. Ananga, chefe man. Nee. Wat jere no? Een regering die zijn werk verschaffen jaren. Nee, tuurlijk niet. Dat ik go daar bas die want dat je wai say go toch. Nee, toch? Nee, een regering is na tap niveau, Ja. technisch. Ja. Alla de soort zijn dat tap niveau. Ja. Is de man betaki da mate mi dat kuno wat deel van regering no carne. Ja. Maar dan mate mi amatak enough de man dat toe. Ja. Maar tak heb de man to me kwam broodje. De man het doen een studie like de man make a broodje. Ja. En later een broodje net doen. Alla de toch dat niet. Maar na zie ja, Ja. een oranje partij. Dat de mij pot de deskundige, een Ja. batterij. Go luku fa grond don, fa disi don, fa dati don. En maar dat we maken. Ja, ja. En na zo beleid zet die afonderen, zet die mooi. Ja. En nou is je de apparaat die lepi Ja. kwa. Maar me bedu uno seka bon. Want ora rutu fa bon. Ja. Uno seken, want wo seki met burung apparaat fa don. Yes, Terwijl sir. met de apparaat ko lepi. Ja. Fu kanyandeng. Ja, wins you zelf no nyawa je mag ego wes zijn, maar je chi gram chi kanyang. En dat belangrijk. Dat Ruth. dat met dat ook te maken, Gambo. Dat nou juist zo zei dat hier. Want je ziet bepaalde man leggen ook in bedrijf. Pidema bij de directeur in mijn bedrijf. Ja. Broka bedrijf. Broka. Vandaag aan de dag de man gewoon leggen. Van je moest draaien bedrijf. Fijn de ibe dape. Alla de toch dat Ibe dape de Ja, je boroken. Ja. De tek pota isaka. Gevaarlijk. Ja. Gevaarlijk. Die boroken de je kot nap no ti de na En de. die pari. De masa awari domri. Meneer. Isabe to. Ja. Amai langa voor wirne mo fe jump of bontachi go mit bontachi. Nee. Ja maar anga wiri. I know, Da okay. mai bartaki. Oude dief. Oude dief. Dat is nou op dit En dan borok bije dief. Ja. Isabe to. De man dieftig. Dus dat die. Isabe to. Vervoer man. Met tegen maar ja maar zeg maar bij maar dat we bakay wat op zijn Luku no. Na ma abate. En meneer tijd, ego mina nga temser nang. Ja. Want je shitaka ontwikkelingen waka. Asane lepi. Asane gomi. Maar geduld. Ima geduld. En dat a president taki. A saptaki, a abwaardering tak, a volk taien bere. Ja. Isabito. Ja. En daarom ik de mi etaki met tak keihard de met degis ma. Meneer Congo, die a jer story. Ja. Met degi precies lek fasan de na afloop mi. Ja, ja. Maar mi de sporen sami verdien, sami seti. Ja. De kata ai masar Gambo of masar deira ba. Ja. Yeti. Ja. Sademan etaki. Je verstaan. Mm. En daarom met tanta ken. Dat in tan ontwikkeling serefi. Ja. Onde jongwan. Isabi toch. Is na kuli man kas money. So me kara so de bel train me. Ja, ja. So de man. De suma man leri. We pay money je me kaga Ja. skoro. Suma no maleri de ego prani no so ego kwechi. Ja. Ala date biji wan famiri. So. Uno kan elibi lekis donk tate wakti ote a u fie pai. Ote dise pai. Ja rechta tapu. Ja. Maar moest kom. Maar fi jepi serefi. Dat belangrijk dat a u fie kom. Aku kracht versterken kon dat eko jepi. Ja. Dan ga je budgetteren. Mama. Na dat me bedoel. Ja. Die sabi toch dat we bedoel. Dat a regeren die ze bedoel. Ano want tarasani. Want je bent geen kip in een ren. Na libisma, je verstand toch? Ja. En je blijft een ordentelijk libi. Je sabi toch? Sanobe man doe in het verleden is nu gedaan. No nap tap drie. Ja. Wat er net wel voor tomorrow. Dus dat. Je verstaan? Ja. Je sabi en daarom make je. Maar je voet ook doti. Ja. Je ano doti. Natuurlijk. So trusjani na bron pranwansani maak je economisch weerbaar. Binnen elke vierkante meter op je perceel. Ik had dat mina jaja sarna ma, mina jaja sarna uma. Omdat me do mina ontwikkelen voor mama sarna en voor misere fina ngami pchanga mi garapti. Met ako garantanye. Minen,
na mother deg na ti Gambo. Ja, Master Gambo. O may yari mi ni basic ba, aksa volk, tak na nga sa naman. Puno troe doti tapstrati. Want yung or user na kring. Want if je tak alalisi, minawa echt sa naman. Dat je ook toe. Je hebt een regering ook toe. Hoe hoor je kondre? Zij tak, je nog sa naman. Je hoor een kring. Ja, dus nogmaals, if je ziet wat matifi of buurvrouw het troe doti tapstrati, dan was je dat non troe. Want uno na sa naman, moest hoor a kondre kring. En dat ga je naktabi boos altijd. Wij zijn Surinamers. We horen ook gewoon de kring met de grandtangi de wantralisme.